Comprehensible input is een geweldige manier om te leren een taal te begrijpen. Maar hoe leer je de taal eigenlijk te praten? Idealiter wil je natuurlijk vrienden maken die jouw doeltaal als moedertaal spreken. Maar als je niet in het land woont, is dat best wel moeilijk. Dus vandaag zal ik jou 5 ideeën geven hoe je jouw spreekvaardigheden kan verbeteren. 1. Vind een taaluitwisselingspartner. Er zijn een aantal websites zoals HelloTalk die bedoeld zijn taalleerders met elkaar in contact te brengen. De idee is dat jou iemand vindt die jouw doeltaal praat, maar op gelijke tijd ook jouw moedertaal wil leren. Dat is een goede manier om een betere spreekervaring te krijgen en ik heb dat in het verleden ook zelf gedaan. Maar ik vind er zijn een aantal problemen mee. Ten eerste is het soms best wel moeilijk iemand te vinden die tegelijkertijd jouw doeltaal praat en jouw moedertaal wil leren. Dat is vooral met minoriteitstalen best wel lastig. Maar het is ook soms een beetje lastig iemand te vinden die gemene interesse met jou heeft. Dus als je een perfect match vindt, maar je hebt geen interesse gemeen, dan kan je eigenlijk ook niet wel praten. Een ander probleem is dat de mensen op HelloTalk vaak niet zo gemotiveerd zijn. Dus de gesprekken kunnen soms een beetje saai zijn of ze stoppen ineens. 2. In de doeltaal denken. Dit is een geweldige manier die je zelf kan doen. Wat je doet is, je denkt precies in de taal, in het dagelijks leven. En als je iets niet weet, misschien een woord of een uitdrukking of zo, dan gebruik je Google Translate om het in de doeltaal te vertalen. Dat is een hartstikke leuke manier, maar ik vind het best wel vermoeiend. Dus als je niet al de taal redelijk goed praat, kan je dat eigenlijk niet voor meer dan een paar minuten elke dag doen. 3. Video's maken, zoals deze bijvoorbeeld. Dat vind ik een heel goede manier, omdat als je fouten maakt, en je zal zeker fouten maken, kan je die corrigeren in de ondertitels. En doordat je dat video meerdere keren kijkt voordat je het uploadt, tenminste doe ik dat, krijg je heel veel herhaling van jouw fouten. En dat betekent dan dat je ze nooit weer zal doen. Maar helaas neemt het ook heel veel tijd in beslag. En er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die dat niet leuk vinden voor de camera te staan. Een alternatief voor het maken van video's is misschien een dagboek te houden. 4. Meer input. Oké, dit is misschien niet hetzelfde als praten. Misschien is het een beetje een cop-out. Maar als je iets weer en weer hoort, als je iets voor de zoveelste keer hoort, uiteindelijk herhoud je dat dan. En dat betekent dat je de volgende keer dat je met iemand spreekt, de gelegenheid heeft het te zeggen, kan je het meteen herhouden en gebruiken. 5. Een native speaker betalen om met je te praten. Dit is misschien de makkelijkste van de manieren. Er zijn websites zoals italki die jou een heleboel native speakers en ook professionele docenten aanbieden om jouw spraakvaardigheden te oefenen. Sommige van die zijn echt helemaal goedkoop. Maar goedkoop betekent natuurlijk niet gratis. Dus misschien heeft je geen geld of je wil geen geld uitgeven voor het leren van een taal. Maar wat je ook kan bedenken is zelf les te geven en dan het geld dat je verdient gebruiken of een deel van het geld gebruiken om zelf les te nemen. Dit is een vorm taaluitwisseling, maar indirect. Dat betekent dat het niet nodig is een perfect match te vinden. Je hoeft alleen iemand te vinden die jouw doeltaal praat en met die je iets gemeen heeft. Een tweede voordeel over de directe taaluitwisseling is dat de mensen meestal veel motiveerder zijn. Oké, dat waren mijn 5 suggesties om spreekervaring te krijgen. Laat mij weten wat je denkt of je zelf nog andere ideeën hebt. En tot ziens!